De granaten in de fibula binnen van het type Almandijn uit India. Het jouwt aan dat er al in de betiede middeleeuwen handelscontacten waren tussen Friesland en Azië. Allereerst weet je dan dat Friesland niet op zichzelf staat. We denken vaak dat Friesland in die tijd toch een eigen soort cultuurgebied is, een eigen cultuursfeer. Maar uit dit onderzoek kun je afleiden dat dat niet zo is en dat er dus netwerken zijn over een veel grotere afstand. De mantelspjelde stamt uit het jaar 620 en wie van hier die taat hof van Frieske lieders of koningen jedden. Het grootste pad van de spjelde waard in 1953 vong. In 2009 waard het ontbrekkende deel uit de groenhelle. De fibula is nou maar de nijste technieken onderzocht in het Louvre in Parijs. De granaten komen dus uit India, maar hoe de stenen in de Ieren middeleeuwen naar Friesland komen binnen is net duidelijk. Ik denk dat je je voor moet stellen dat dat via een heleboel tussenstappen gaat. Ik denk niet dat er iemand in een bootje stapt in Friesland en naar India vaart om dat op te halen. Maar dat zal gewoon via een heel handelsnetwerk, vergelijkbaar met een zijderoute die mensen misschien wel kennen, zal dat toch hier naartoe moeten gekomen zijn en verhandeld zijn op een soort markt via een netwerk. De fibula is nou weer waarom in Ljouwert en we het bewaren in depot. De spjelde is van Takkem hier te zien in het Nije Fries Museum in Ljouwert.